Vrijdagochtend werd Marleen Stevens in het zonnetje gezet. Zij is namelijk een van de winnaars van de Vriendenloterij Passieprijs. En omdat een feestje of receptie in deze tijd niet mogelijk is, verraste een deel van de Kast van Wies, een theaterproductie waar Marleen ook aan heeft meegewerkt, haar met een ode, een spandoek en ballonnen. Ik zie de mensen om me heen, op afstand eenzaam en alleen. Ik voel de drang naar een klein gebaar, het voelen van de huid al is het maar een ander. In Alsjeblieft. Heel veel plezier dan eigenlijk. Ja, dat komt goed. Doei. Een echte verrassing, hè? Of Ja? ja, dat was zeker een verrassing. Ja. Doei. Succes ermee. Dankjewel.